Ook de piratentoppers zijn er weer bij in Oostenrijk. Ja, gelukkig wel. Het was voor ons natuurlijk ook weer een jaartje waarvan we zeggen van ja, we moesten er wel weer eventjes bij zijn. Dit is voor de Piratentoppers tweede jaar. En ik hoop niet het laatste. Ja, Bar Gezellig is natuurlijk een album wat nog volop loopt. We gaan een nieuwe single gaan we doen. We gaan zelfs bezig met een nieuw album. Er komt een nieuw album komt er. Er komt een nieuwe single. Ja, de Piratentoppers zijn echt... en we zijn straks ook gewoon weer op tv te zien. Dus we zijn echt overal mee bezig. Voor in de zomer komt er een nieuwe single van de Piratentoppers. Dus mensen moeten allemaal onze site gewoon in de gaten houden. En komen ze te weten wanneer als die precies komt. Maar in ieder geval voor de zomer komt er een single aan van de Piratentoppers. En dat wordt echt helemaal een spiksplinternieuwe single. Die eigenlijk... Jawel. Die ook niet... hij doet nou net of dat hij... hij weet het gewoon niet. Maar we hebben gewoon een hele nieuwe single. En die komt gewoon in het begin van de zomer komt die uit. En dat is een single die niet op het album staat. Maar echt helemaal spiksplinternieuw. We gaan de zin van gaan we een nieuwe serie van draaien. We zijn nog aan het bakkeleien en aan het brainstormen over wie daar nou allemaal weer voorbij komen. Ja. Harm natuurlijk, Patrick en ik. Willy Oosterhuis. En de gasten, laat je verrassen. Wij weten het zelf ook nog niet, maar er komt een hele nieuwe serie. Ja. Nou, vorig jaar zijn we bij Peter Koelewijn geweest. Anneke Grunlo, Koos Halbers, Sjaak Herp, Annie en Jan. Corrie Konings en Imca Marina. Stel nou dat er artiesten zijn of mensen zijn die denken van... hé, ik weet een artiest en daar moeten jullie nou eens langs. Kunnen ze dat ook kenbaar maken aan jullie? Ja, kenbaar mag altijd. Daar hebben we een website voor en daar hebben we een mailadres voor. Gewoon info apenstaartje piratentoppers.nl en dan komt het allemaal voor. Maar ik denk dat we daar al een heel goed team achter hebben staan die wel weten waar we naartoe gaan. Maar suggesties zijn welkom. Ja, natuurlijk altijd.